Prachtig winterwaar, joh. Het schitterend. Net volle wien, de zinnen erbij en kjeld. En hoe kjeld sprutsen, de aanroende nacht weer Bakkeveen, het koudste station, maar maar liefst min 20 graden. En dan kan het zo volle vriezen omdat die vaske sneeuwlaagde luidt, maar on ijsgroei is er net al te volle bijkaam. En zeker net als je zoekt naar deze temperaturen. Joen en vannacht eerst nog helder waar. Later vannacht meer bewolking. Temperaturen min 6, min 7 graden op de eiland, maar op het Vestloon min 9, min 14. Nog altijd een matige, op de meeste plekken strenge frost. Maar stadig komt er in de nacht meer bewolking. En de wind houdt het aan. Matig en krachtig uit het zuiden en zuidoosten mooi. Morgen een protte bewolking. Meest bewolkt, maar toch ik nog wel een beetje zinnen. Hoe daar is min 3 of min 4 graden. En de wind nog altijd een koud aanvielend uit het zuiden en zuidoosten mooi. En die is matig en krachtig. In de nacht matige frost hoor ik het op. Min 7 graden zowat. En dus nog altijd een volop winter. En volop winter, net volgens mij ik op manje, tiesje en maandje, mooie hoedaai temperaturen om en erbij. Nou steeds maar lichte frost en in de nachten toch wel matige en strenge frost. En dat wil zeggen dat we nog altijd uitkomen om en erbij de min 7, min 8, min 9 en misschien letter wel van maandje op tongetje min 10 graden gemiddeld. Ja. En een beetje sneeuw op manje, maar daar blijft het dan niet bij. We moeten manje maar weer even in het winterwaarsje.